In deze video zie je even kort hoe ik op deze Sony Xperia Z het hardslag installeer op MapMyRun. Je bent gewoon nu in de homepage van MapMyRun. Het is een gratis app voor het hardlopen. Dan gaan we naar settings. We gaan naar... Oh, ik kies de verkeerde. Sensor settings. Dan zie je hier heart rate, dus die klik ik aan. Dan gaat hij de hartslagmeter zoeken. Nou, in dit geval is het... deze, de heart rate sensor natuurlijk. Dan gaan we even kijken hoe lang het duurt. Nou, daar is hij al. Dus de hartslag wordt redelijk snel getoond. In MapMyRun. Dus dan ga ik terug. En dan is, staat de hartslag gewoon aan. Dus dan kan ik gewoon naar een run toe gaan. Begin workout. Dus dan gaan we gewoon beginnen. Je ziet hier, ik zal even laten zien. Hieronder zie je de hartslag en je kan hem later natuurlijk ook terugkijken. Je kan natuurlijk ook naar je zones gaan kijken, maar je ziet nou in dit geval de gemiddelde hartslag en de huidige hartslag. En ja, de run is gewoon begonnen. Dus je kan zo op de Xperia je hartslag zien. En dit is dus een Xperia met Android 4.3. En met Android 4.3 kun je dus... ja, ook op andere Xperia's je hartslag zien. Nou, ik zal meer berichten en meer informatie zetten in het bericht erbij.